Hey, wat voor jou is die de grootste? Ik zag dat iemand nog 20 euro had geboden. Ik weet niet zeker. Ja, ik had er overheen geboden. Bot naar mij was 20 euro. Ik kan het niet zeggen. Ja. Wat is het? Ik kan even niet meer kijken nu. Het hoogste bot staat nu op 21,50. Maar jullie, dat was niet voor nu, hè? Je bent 25 van overheen komen. Ja, maar mensen die er gaan, komen niet. Ik heb hier niet op gereageerd. Ik weet niet wat wie je dus heeft gezegd. Ja, ik zou zeggen, voor 20 euro neem ik hem mee. Of voor onderdelen. Ja, maar ja, dat vind ik wel jammer. Dat biedt 327,50 euro. Echt 25 euro. Maar dat is dan meer dan. Want dan heeft er gewoon iemand 22,50. Mensen niet via de app, maar gewoon geboden. Maar veel bieden, hè? En komen niet. Dat weet ik uit ervaring. Nou ja, ik heb al vaak iets gekocht. En dan wel een keer met een kinderfiets. En wel iemand wat. Had ik ook gezegd, nee. En toen kreeg ik een maand, dan ik voor 10 euro meer. Dus ja, verwijderd heb ik maar weer mee. Ik had er eigenlijk 10,30 voor willen gaan. Maar toen dacht ik, ja, 25 is prima. Dus dan mag die. Oh, wacht even. Dit moet je wel even zien. Kijk, hier zijn twee tandjes afgebroken. Ik zei al, het is geen nieuwe fiets. Kijk, zie je? Ja. Dus die is niet bruikbaar. Hey, 20 euro zal ik hem meenemen. Dat had ik nog niet gezien. Daar zullen mensen wel over vallen, want ik ben niet normaal in je fietsen. Ik moet vragen, want hij heeft als laatste fiets. Ik heb nog nooit op je fiets, dus dat is voor mij veel te groot. Nee, weet je, doe het maar. Nee, maar je ziet het zelf, hè? Ja, ik heb geen bestand.